Sommige mensen zullen denken, wat is dit voor frisse look? Ja, het is glad hè. Helemaal glad. Het is eigenlijk voor het eerst in de jaren 12 dat ik geen ringbaardje meer heb. Zeg maar. Nee. Even, ik moest er zelf wel even wennen ook, maar ik vind het nu wel lekker. Ja. Nou, ik ben toch wel met een heel leuk nieuw project bezig. En het is herkenbaar, maar het is ook absoluut niet herkenbaar. Ik ga er niet te veel over zeggen. Maar wat ik nu aan het doen ben, is wel back to the roots. Gewoon lekker op mijn lijf geschreven muziek maken. Wat een tikje naar het soul aan neigt. Hè? Dus ik ben wel een soulmens. Ja, ik wil wel, mijn gevoel wil ik wel explosief in de muziek kunnen liggen. Ja. En je muzikale inspiratie? Het is groot hoor, heel breed. Kijk, ik heb natuurlijk in Amsterdam altijd op het Rembrandtplein gewerkt. Dus mensen als Willy Alberti, Johnny Jordaan, maar zeker ook André Hazes natuurlijk. Dat zijn mijn grote inspirators. Ja, nou weet je wat het is? Kijk, André is een hele goede vriend van mij geweest. En we hebben samen verjaardagen gevierd. We hebben al heel veel plezier gehad. En het gekke is, toen André leefde was dat helemaal niet. En dat is heel typisch. En dat is eigenlijk, nadat André zeg maar overleden was, toen ging dat ook veel meer leven. Dat mensen dat naar mij riepen. En, ja. Maar goed, nogmaals, het is geen belediging hoor, helemaal niet. Kunnen we dus eigenlijk ooit wel eens een Engelstalige single van Johnny Romein verwachten? Nee, dat denk ik niet. Nee, daar ben ik heel eerlijk in. Dat ligt ook niet in mijn ambitie, want nee, ik ben echt een Hollandse jongen. En ik vind, ik ga daar niet afwijken, nee, absoluut niet. Hoe belangrijk is radio of televisie voor een artiest? Nou, essentieel, dat is heel belangrijk. Hè? Ik bedoel, de mensen die moeten jouw product horen. En ze moeten je ook zien. En dat is leuk als jij in het land werkt, maar als ik ergens optreed, doe ik een half uurtje zingen. En als ik erbij zeg, nou dit is mijn nieuwe single, dan geloven de mensen dat wel. Maar hebben ze diezelfde single bij Radio NL of in de tipparade of in de top 20, hebben ze die plaat continu al gehoord, dan merk je ook dat die mensen heel anders op jouw nieuwe single reageren. En dat hebben we te danken aan mensen zoals jullie. Ja.